Ze gaan de paarden op weg naar de laatste bocht. Ook de andere paarden schuiven wat dichterbij. Tempo vooraan lag hoog, ligt nog steeds hoog. En ze gaan de laatste bocht nu bereiken. Leider is Canmar Supreme. Buitenkant daarachter K4 de Lidl. Daarachter aan de relingzijde ligt Heguard de Boulay. En die drie paarden liggen voor de andere drie deelnemers. En ze zijn inmiddels halverwege de laatste bocht. Daar komt weer een aanval van K4 de Lidl op Canmar Supreme. Daarachter op plaats 3 Heguard de Boulay. Uit de staart van het veld proberen nog die andere drie paarden dichterbij te komen. John de Leeuw gaat de hoogste versnelling nu inzetten met Ongaro de Loup. Zijn in de laatste 200 meter. Licht voordeel aan de buitenzijde nu voor Ruud Pols. Maar helemaal aan de buitenzijde wordt nu ook in stelling gebracht. De nummer 4, Heguard de Boulay. Heguard de Boulay komt er heel hard aan met hele grote stappen. En op de finish is hij ook heel makkelijk voorbij. Tweede plaats erachter, K4 de Liton. En derde aan de buitenzijde wordt nog het nummer 2, Ongaro de Loup. Vierde, Canmar Supreme. Vijfde is Kite Runner. En de zesde plaats voor de 1, Kingston Renka. En de comité heeft geen bijzonderheden, dames en heren. Dat houdt in dat Bas Krewas deze eerste tweejarige koers heeft gedomineerd. Hij had waarschijnlijk ook niet anders verwacht. En de favoriet, die deed het voor hem. Paard nummer 4, Heguard de Boulay, wint in 1:21.5. Dan praten we eerst even bij met de winnende trainer, Bas Krewas. Bas, je hebt vroeger natuurlijk bij Tjitse Smeding gewerkt. Was een echte tweejarige trainer. Ik denk dat je dat toen ook wel eens mee hebt gemaakt dat je zo dominant was in het begin van het seizoen. Nou, toen ik bij Tjitse werd, ook je 8 paarden in de koers, alle 8 van Tjitse. En toen ik zelfstandig trainer was, won ik de eerste 3-2 jaar koers in Nederland en de eerste in Duitsland. Ja, het is een kwestie van alle dagen aanspannen en iedere keer een beetje harder. Hè? Ja, precies. En dit paard zag er ook vrij volleerd al uit. Ja, maar je weet hoe je bij me was. Zou ik hem bijna op rust zetten, viel hij niet mee. Ik heb bij mijn broer in band gezet, bij Huip op de boerderij. Want daar, die trainingsbaan past hem heel goed. En daar hebben we goed gekregen. En sinds kort is hij weer bij ons op de andere plek in band. En super, super doorontwikkeld. Ongelooflijk. Ja. Geweldig, geweldig. Dames en heren, dan kunnen we in de handen voor de eerste winnaar van vandaag. Michel Brouwer met de nummer 4, Heguard de Boulay. De auto is op ruim 100 meter van het startpunt. De auto versnelt nu. En de start is gevallen. Kite Runner begint rustig, dat deed hij in de kwalificatie niet, maar vandaag wel. En de deelnemer die niet van stal PD is, die neemt de leiding, dat is Canmar Supreme. Canmar Supreme gaat als eerste op weg naar de bocht. Daarachter de gele sjerp van Micha Brouwer. Hij rijdt de favoriet. Heguard de Boulay ligt op plaats 2. En aan de buitenkant wordt hij nu gepasseerd door de blauwe sjerp. En dat is Ruud Pols met K4 de Liton, paard nummer 6. Die gaat hard naar voren. Die zoekt op dit moment Peter Wortel op. Maar Peter Wortel geeft geen krimp. En zo komen de deelnemers in de rechte lijn voor de tribune. Canmar Supreme leidt aan de buitenkant K4 de Liton. Daarachter valt een gaatje van een lengte of 3 naar Heguard de Boulay. Alle paarden nog in draf. Ietsje naar buiten loopt inmiddels paard nummer 6. Paard van Ruud Pols ligt op tweede positie, maar net het midden van de baan. En loopt steeds verder naar buiten. Komt straks bijna op schoot bij Jan Bakker, die net achter de finish zit. En zo gaan de deelnemers de laatste ronde in. Canmar Supreme maakt er een mooi duel van met aan de buitenkant K4 de Liton. Daarachter probeert aan te klampen Heguard de Boulay. Daarachter volgt aan de relingzijde dan Dickie Hof met Kingston Renka. En zo gaan de paarden de volgende bocht weer in. Voorlaatste bocht is dat. Daarachter volgt dan het nummer 2. En dat is Ungaro de Loup. En laatste op dit moment nog Kite Runner. Verzoekt, probeert wel weer dichterbij te komen. Maar vooraan ligt de tempo aardig hoog. En nog altijd leidt Canmar Supreme. 1 tegen de rest, maar die ene gaat harder dan de rest op dit moment. En zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde door. Canmar Supreme wordt gevolgd, wordt gestalkt en wordt nu ook weer aangepakt door
Kefir de Lito. Daarachter komt nu heel snel dichterbij de favoriet. Dat is de nummer 4, Hegewa de Boulet. Ze gaan de paarden op weg naar de laatste bocht. Ook de andere paarden schuiven wat dichterbij. Tempo vooraan lag hoog, ligt nog steeds hoog. En ze gaan de laatste bocht nu bereiken. Leider is Canmar Supreme. Buitenkant daarachter Kefir de Lito. Daarachter aan de relingzijde ligt Hegewa de Boulet. En die drie paarden liggen voor de andere drie deelnemers. En ze zijn inmiddels halverwege de laatste bocht. Daar komt weer een aanval van Kefir de Lito op Canmar Supreme. Daarachter op plaats 3 Hegewa de Boulet. Uit de staart van het veld proberen nog die andere drie paarden dichterbij te komen. John de Leeuw gaat de hoogste versnelling nu inzetten met Ongaro de Lou. Zijn in de laatste 200 meter. Licht voordeel aan de buitenzijde nu voor Ruud Pols. Maar helemaal aan de buitenzijde wordt nu ook in stelling gebracht. De nummer 4 Hegewa de Boulet. Hegewa de Boulet komt er heel hard aan met hele grote stappen. En op de finish is hij ook heel makkelijk voorbij. Tweede plaats erachter Kefir de Lito. En derde aan de buitenzijde wordt nog het nummer 2 Ongaro de Lou. Vierde Canmar Supreme. Vijfde is Kite Runner en de zesde plaats voor de 1 Kingston Rencar.